Hallo, kom erbij, welkom. We nos erbij papier tocante di machten. Nostro comisaco, kika ta macht. Macht ta bambisa algo, no si basi, bijvoorbeeld 3 keer 3. Laten we zoals niet. 3 keer 3 was ook 3 keer 3 9. Pero, timbia pasi ecos más fácil dan que escribe 3 keer 3 de otra manera. Na lugar de escrever 3 keer 3, pode escrever 3 quadrado. Kiko essa aqui tá. E 3 aqui, tá o que nós chama grondgetal. Então, e 2 aqui, tá o que nós chama exponent. Dus aqui tá here exponent. Pero kiko sei que men. E 2 aqui riba, tá bisa ko bijvoorbeeld e 3 aqui, kusumes dos bia. Dus com outra palavra, é getal aqui riba, é exponent, tá bisa ko ba vermenigvuldigd, dus bij maal e grondgetal kusumes dos bia. Dus na lugar, nós podemos também, na lugar nós temos 3 quadrado, podemos também 4 tot de macht 3. Essa aqui, nós temos, essa aqui que men eurico betekent 4 keer 4 keer 4. Dus euri é exponente bisa ko betekent ko bata vermenigvuldig, e grondgetal kusumes 3 bia. Dus 1, 2, 3. Esse aí está o que não quemen com macht. Essa aqui está macht. Agora nós também vimos com par de voorbeeld. Aqui par de voorbeeld, dus a par de essa aqui. So vamos usar alguma regra. A primeira regra está, bijvoorbeeld, agora tem betrando com macht, dus o que eu acabei de dizer, dus tem 3 keer 3 keer 3 keer 3. Botar vermenigvuldig e 3 aqui consumes 4 via. Dus theorie vou escrever 3 tot de macht 4. Pero, se me tem 3 plus 3 plus 3 plus 3, me não por hasi esse. Pas op 3 plus 3 tá 6 plus 3 tá 9 en plus 3 tá 12. Caminda 3 tot de macht 4, não tá 12. Pero se eu encontrar o Kiko 3 tot de macht 4 tá, lagan nós mostrar mesora. Agora vou ter um calculator, porque assim o calculator, botar assim eori 3, botar bem aqui não, dus como eu tinha x bloco na G, então vou pôr 4, dus essa aqui está 3 tot de macht 4, de primeiro está 81, está 81. Dus 3 tot de macht 4 está 81, pero 3 plus 3 plus 3 plus 3 está 12. Dus deze mostra que é 2 aqui não está mesmo costo. Dus vamos não vai brua. Yes? Que com mais nos por assim? Vamos ver se botem 3 tot de macht 2 keer 3 tot de macht 3. Agora aqui, botem 2 macht eigenlijk. Agora, passou e grondgetal dan também são coisas, dus wat over mij vullig naar outro, pero se é importante, para mim é coisa que é mais importante agora aqui, não bom mesmo para mim vullig naar outro, então passou e grondgetal dan também são coisas, e agora vou pôr tel op exponenten bij elkaar, dus essa aqui lo vira 3 tot de macht 2 plus 3 is dan 3 tot de macht 5. Pero tem outra maneira para explicar também. 3 tot de macht 2 is eigenlijk 3 keer 3. Natuurlijk keer 3 tot de macht 3 is 3 keer 3 keer 3. Dus het is 3 keer 3 keer 3 keer 3 keer 3. Também is een cosco 3 tot de macht 5. Dus essa aqui não está mesmo cos. Pero, wat je moet in de cuenta zie, se me tem 3 tot de macht 2 plus 3 tot de macht 3. E 6 não está mesmo cos. Essa aqui, wanneer de wijze ongelijk aan 3 tot de macht 5. Die kom
Atrove. Dan ons berekenen, wanneer zit dat? 3 kwadraat staat 9, 3 tot de macht 3 dat 27, en de orde tel lang op, dat 27 kon 9, dat bira 36. Kan dat 3 tot de macht 5, wanneer ons berekenen weet dat dat 81, 17, sorry, 3 tot de macht 4 te 81, en tot 3 tot de macht 5, berekenen we dat tot 3 tot de macht 5, dat bira 243. Dus babawako e dosnaki nota mesunkosco outro. Dus esse é o começamento de machten. Botin outra regra também. Man bisa, dus is het orde wat vermenigvuldigd machten. Dus orde wat vermenigvuldigd nam, op het tel op exponenten bij elkaar. Pero, man bisa zien ons 3 tot de macht 6 gedeeld door 3 tot de macht 2. Orde vermenigvuldigd nam, kun je grondgetallen te missen kost, waarvoor tellen op exponenten bij elkaar. Dus orde deel lang, kun je omgekeerde die vermenigvuldigen, en je moet bij daarmee omgekeerde die optellen, kun je aftrekken. Dus in caso que het weer 3 tot de macht 6 min 2 te weer 3 tot de macht 4. Zie, dus carbon, orde vermenigvuldigd, grondgetallen te missen kost, wat het tellen op exponenten bij elkaar, en de orde die delen, atrobe grondgetallen meester missen kost, wat het trek af exponenten voor die outro. Yes. Jullie nog steeds zien machten en variabelen. Dus we zien ons voor getallen die mensen voor variabelen também. Wat kijk we zien? Dan bisa si botin x mal x, dan mensen kosko x tot de macht 2. Dus met andere woorden, x mal x, dan bira botin 3x, wat we vermenigvuldigen dan kopen, dan bira x tot de macht 3. Agora, por si acaso, se você doet een tiki, como te zei, dus waarom x eigenlijk? In x, we ponen sempre 1 ribotje, zo. De 1 aqui te geeft aan hoe de x aqui te biaso te bin. Dus x mal x mal x, dan is een kost x tot de macht 1 mal x tot de macht 1 mal x tot de macht 1 is gelijk aan x tot de macht 1 plus 1 plus 1 is x tot de macht 3. Dus met zo'n kost betekent dan x tot de macht 6 maal x tot de macht 5. Dan ben je x tot de macht 6 plus 5 is x tot de macht 11. Dus asina moet het trahako machten en variabelen. Dan porpinico som ng un tiki mas complicado também. Manera bisa si botin 2x tot de macht 3 maal 5x tot de macht 7. Que botin ko bij horen. In caso aqui, twee getallen wat vermenigvuldigd naar het outro. Dus eigenlijk tinskibi 2 maal x tot de macht 3 maal 5 maal x tot de macht 7. Dus teorie, para você bebida mais fácil. Vou por assim. Wat het schuif getallen man die outro. Wat assim 2 maal 5 van de teorie. En variabelen também daarbij man die outro. Dus x tot de macht 3 maal x tot de macht 7. Dus teorie 2 maal 5 staat 10. X tot de macht 3 maal x tot de macht 7. Dan weer teorie x tot de macht 3 plus 7. Dan weer teorie 10x tot de macht 10. Een ander voorbeeld, dat wij bira, dan bisa si botin 2x tot de macht 9, of laten we zeggen 2x tot de macht 3, maal
5x tot de macht 4 anterior bisa plus 7x tot de macht 7. Okay? Mas ali bisa agora ora botin keer op betel op exponenten anto ora botin plus por no por assim anto que tu vai também um cos pero sim laten nós werken uit een rato anterior de dus ons te bimbek pro me cos que botin quasi tá essa aqui. Dus wanneer ons als je hoort, dus jullie zeggen die weer 2 maal x tot de macht 3 maal 5 maal x tot de macht 4, dus jullie weer 10 x tot de macht 3 plus 4 is 10 x tot de macht 7. Want dan horen ons erbij, schrijf je voluit, dus het weer 10 x tot de macht 7 plus 7 x tot de macht 7. Agora aqui, essa aqui não também é cos. Passou nanto 2 também é cos e eu recebo o babai lang op, pero não é exponenten. E x tot de macht 7 também que também é cos, pero o babai op e getallen não sim. Dus het weer eori. Dat is eori 10 plus 7 is 17. Anto eori, maar neem bisa variabele en também que também é cos, passou wat er bezig te tel op. Dus het weer 17x tot de macht 7. Dus wanneer we bezig dus horen wat er bij tel op. Benopor tel op machten dan dus kan ik zeggen exponenten dan huntu de orde wat dingen vermenigvuldig zo. Dus PC hier dus orbatie 10 tot de macht 10 maal x tot de macht 7 plus 7x tot de macht 7. Passou x tot de macht 7 aan de mesomkoers. En toen hebben we tel op getallen. Mesomkoers sinus 10. Dan bisa 7 maal x tot de macht 4 maal x tot de macht 5. Teorie gedeeld door wat bisa nou ben ons 2x tot de macht 5 gedeeld door 3x tot de macht 7. Zie? Jullie kijken wat doen bij zich dan. Wat we komen stap voor stap. 2 maal 4 te 14. Dus het weer 14. En toen jullie x tot de macht 4 plus 5. Dan weer x tot de macht 9. Gedeeld door 3x tot de macht 7. Não por donavo essa aqui, assim aqui, pero também não por assim. Assim aqui, dus bisa si põe 14x tot de macht 9, en toen breukstreep 3x tot de macht 7. Essa aqui daarbij queda mesmo cos. Dus 2 aqui também mesmo cos. En toen uiteindelijk wordt er bezig te deel, dus eori en machten wat tinko trek dan voor outro. Dus essa aqui, dat weer eori 14 gedeeld 3, laten we zeggen eori 14 derde. En toen eori kuta eigenlijk 14 derde bepasseert dan weer kuta 4 2 derde. En toen eori kuta si x maar x tot de macht 9 min 2 passou. Wat er bezig delen door die outro. Dan weer eori 4 2 derde x tot de macht 9 min 7 x tot de macht 2. Dus ik zeg het aan op schrijven, dus weer x tot de macht 2. Yes. Ik zeg het aan parte die machten.